Wij hebben onze jaarlijkse vendoren en partnerbijeenkomst, de barbecue. Want wij geloven erin dat in de IT is het IP-netwerk superbelangrijk. Maar eigenlijk wat nog veel belangrijker is, is het menselijk netwerk. Ondertussen is ook aangeschoven Witold Kapinski, de hoofdredacteur van Dutch IT Channel. Want er gaat iets aangekondigd worden, of beter gezegd, er is een aankondiging gedaan. En jullie gaan er meer over vertellen vanmiddag. Wat is dat? Wij gaan samen met SLT InterAccess Hulphond ondersteunen. Dat vinden wij een heel erg goed initiatief. Dat doen we vanuit maatschappelijk verantwoord ondernemen, MVO. Dat doet SLT ook. En daarom gaan wij twee hulphonden adopteren. En daar gaan we ook kapitaal voor verzamelen om die hulphonden te ondersteunen. Ja, ik denk dat dat primair door mijn dierenliefde is. Aan de ene kant, maatschappelijk verantwoord ondernemen, wat Witold zei, is ook daarin belangrijk. Maar ik heb wat met dieren, zeker met honden. En als je ziet wat de impact kan zijn van een mens met zo'n hond in een hulpbehoevende situatie, ja, dat is gewoon geweldig. Nou, allereerst wil ik even zeggen dat we ongelooflijk blij zijn natuurlijk met die samenwerking. Wat wij doen, wij selecteren en wij leiden hulphonden op die mensen op allerlei mogelijke manieren van dienst kunnen zijn. Mensen die het gewoon niet zo goed getroffen hebben. Maakt niet uit om welke reden, maar we hebben het over mensen bijvoorbeeld die fysiekbeperking hebben, die vaak rolstoelafhankelijk zijn, mensen met een posttraumatische stressstoornis, mensen uit de oorlog komen, politiemensen die gewelddadige incidenten hebben meegemaakt, maar ook kinderen met therapeutische problemen, vaak ernstige gedragsstoornissen en mensen met epilepsie. Dus we hebben vier takken van sport waarvoor wij onze hulphonden inzetten. Nou, het opleiden, het bekostigen van alles om een hulphond zo ver te krijgen dat hij ingezet kan worden. Dat is natuurlijk een heel tijdrovend intensief proces. Het kost heel veel geld. Alle financiële zaken die wij binnenkrijgen willen wij natuurlijk direct aanwenden aan waar het Stichting Hulphond om te doen is. Inzet van hulphonden voor onze cliënten. We gaan op 7 september tijdens het Dutch IT Society event gaan wij de aftrap doen. Samen met SLT en InterAccess. En dan gaan we geld verzamelen voor Stichting Hulphond. Middels diverse acties. 18 januari volgend jaar dan worden de jaarlijkse Dutch IT Channel Awards uitgereikt. Wij van Hulphond Nederland mogen daar die avond zijn. Dat is natuurlijk ook een prachtige avond om bij te wonen. Maar wij mogen aan het einde van de avond de check een ontvangst nemen. De IT-branche is een rijke branche. Laten we dat nou ook goed besteden aan dit mooie doel.